Ik heet u van harte welkom allemaal. Ik denk dat deze bijzondere dag voor Vathorst niet alleen bijzonder is omdat we hier een park gaan openen, maar ook vooral omdat het is vandaag trouwens de langste dag van het jaar. En dat is natuurlijk altijd een mooie dag, maar goed, het is wat zonder zon. Maar wel een goede dag uiteraard om een park te openen. Huizen, straten, winkels, het zijn allemaal dingen die we zelf in de hand hebben om aan te leggen, te bouwen en te maken. Maar een park geeft natuurlijk altijd een functie aan een wijk, een functie waar mensen van kunnen genieten. Het geeft ook karakter en een ziel aan een wijk, denk ik. En wat zou bijvoorbeeld een Amsterdam zijn zonder het Vondelpark? Wat zou bijvoorbeeld Londen zijn zonder het Hyde Park? Of New York zonder Central Park? Er zijn misschien vergelijkingen die wat overdreven zijn als we hier kijken naar deze wijk en naar dit park. Maar het gaat uiteindelijk om de kwaliteit en om het genieten van datgene wat hier gemaakt is. Een ontmoetingsplek is natuurlijk een uitstekende plek, een fijne plek voor de buurt om laten we zeggen, elkaar te ontmoeten, nieuwe connecties met elkaar aan te knopen. Een buitenruimte waar veel te beleven valt. Een plek om te spelen, elkaar te ontmoeten, zoals ik al zei. Maar vooral ook een plaats, en ik denk dat het noodzakelijk is in de nieuwe wijk, een plaats om tot rust te komen. Een plaats ook om kennis te maken met nieuwe dingen, bijvoorbeeld streekproducten zoals hier. Een park, kortom, is het hart, naar mijn idee, van de wijk. En ik denk dat u daar net zo over denkt. En daarom is het zo goed om te constateren dat met name dit ontwerp voor dit park gemaakt is samen met direct betrokkenen, met wijkbewoners en met anderen daaromheen. Maar dat is al aardig te constateren. Succes heeft altijd vele vaders. Maar ik denk dat hier vandaag veel mensen staan die wat dat betreft erg trots kunnen zijn op dit stukje Amersfoort. En met name dit stukje in de wijk Vathorst. We staan in een stukje stad waar de natuur een mooie rol heeft gekregen naar mijn idee. We hebben 7000 vierkante meter aan het park. En ik heb me laten vertellen, en ik vond dat erg veel, maar het blijkt echt waar te zijn, 3 hectare, oftewel 30.000 vierkante meter aan water. Dat is heerlijk, veel groen voor de mensen die hier in de wijk wonen, voor de families en die hier heerlijke dagen kunnen beleven. Er zijn 19 volwassen bomen geplant en dat is toch heel bijzonder. Hè? Normaal planten we van die hele kleine boompjes en dan moeten we heel lang wachten tot het eindelijk iets wordt. Kortom, ik denk dat er alles aan gedaan is om dit park te maken tot datgene wat u eigenlijk wenselijk kan achten als wijkbewoner. En ook misschien wel voor mensen die buiten Vathorst hier ooit naartoe zullen gaan om hier het park te gebruiken en zich hier te verpozen. Het water overigens is het water uit de bron, het is een wel. En dat is ook heel bijzonder hè, dat je het water echt vanuit de eigen omgeving weer naar boven kan halen. En het is ook bijzonder omdat alle historische landschapselementen in deze wijk benut zijn en hebben kunnen blijven bestaan. We zien hier straks de moestuinen, de fruitbomen, eigenlijk zaken waar kinderen kennis van kunnen maken. En met de oorsprong en de heerlijkheid en het feit dat ze ook kennis maken met gezond eten. Wat ik denk dat het zeer belangrijk is in deze tijd en het eigenlijk misschien altijd wel geweest is. En natuurlijk het paviljoen De Kas waar we ons nu bevinden. Prachtige accommodatie moet ik zeggen. De Kas van Daphne. Biologisch eten uit de moestuin. Nou, wat wil je nog liever hebben als dat? Maar wat is een park zonder sport en spel? En daarom is dit park ook zo ingericht dat we hebben hier standvolleybal, jeu de boule, een trekpontje. Ik heb het net nog eens even staan te bekijken. Ik heb ook in de aanleg ben ik hier nog eens even rondgelopen. Ja, het ziet er allemaal fantastisch uit. We hebben een waterspeeltafel, stapstenen. In ieder geval, het zijn attributen waar kinderen denk ik heel blij mee zullen zijn. En waar ze ook van kunnen genieten in de toekomst. Vathorst is denk ik met dit park eigenlijk nog waardevoller als het al was. Het is een wijk die verscheidenheid kent. En met dit park heb je eigenlijk een blokje extra toegevoegde waarde. En ik denk dat daarom de Vathorsters best trots kunnen zijn op dit kleine pareltje wat hier is ontstaan. Het is een wijk die waardevast is. En ook al gaat de bouw wat minder snel, ook dit soort parken en dingen dragen bij aan die waardevastheid van de wijk. Ik weet zeker dat de wijkbewoners dit appreciëren, dit park. En ik hoop ook dat mensen hier veel gebruik van zullen maken. Veel hier naartoe komen, ook om hier te komen eten bij Daphne. En ik wil het hierbij laten. En ik hoop ook dat een park als dit aanleiding mag zijn voor nieuwkomers die hier een huis zoeken.
om met name als ze dit park zien en de omgeving zien, om toch te kiezen om in Vathorst te komen wonen. Ik wens u allen nog een hele fijne voortzetting, een ongelooflijk fijne avond. En ik geloof dat nu de openingshandeling kan gaan plaatsvinden. Dank u wel. Mooi park. Ja, mooi park. Heb je lang op zitten wachten? Ja. Ik heb zin. Ja, best wel. Zeker. Ja. Hebben jullie ook geschaat? Ja. Nee. Ja, ik wel. Ik niet. Ik niet. Ik niet. Heb je geschaat? Ja. Ik ken het helemaal niet. Dat is mooi. Ja. Deze baan. Ja.